Een hele goede avond en welkom bij Museumplein. Vandaag met een Venlose band van 5 mannen die samen al meer dan 200 jaar podiumervaring hebben. Ze hebben 4 gitaren, maar bovenal 1 hele grote baard. Het is de Venlose band Static. We staan vandaag op te treden voor het museum, maar Static is zelf ook al een beetje museaal, of niet? Ja, vroeger waren we stukken en nu zien we museumstukken. Ja. Ja, want je ziet nummer de jongste, hè? We hebben een maar- mooie witte hoor gekregen allemaal. Ja. Dat is een kwestie van tijd, hè, dat weet ze. Maar ja. Maar wie gaat dat dan? Speelt je nog steeds elke week in dat repetitiehok? Of? Wij maken elke week geluid, ja. En dat vinden we geweldig. En het is ook iets heel bijzonders. Ik bedoel, we zijn begonnen toen, ik werd de oudste. Van 15 en 16 jaar en ik werd dan 17. En natuurlijk de verstandigste, dat snap je natuurlijk wel. Nog Dat steeds? stond ik hier ook niet. Maar we zijn altijd met dingen bezig. Maar nu hebben we een beetje het repertoire aangepast aan als een happy tea, zullen we zeggen. Hè? Flower power is het heet dan, maar we hebben het allemaal van heel dichtbij meegemaakt. En ook als zodanig beleefd eigenlijk al. Ik ken ze eigenlijk beter als mijn broers. Dat is heel erg natuurlijk, maar dat krijg je gewoon, want de gaan ze zo lang met elkaar om en sommigen hoeven ook helemaal niks te zeggen. We kennen het al bijna elkaar van het gezicht aflezen. Hoe lang bestaat je nou al? Ja, het volgende, maar moet het gezag weer. Hè? Dat weet ik niet. Ja, we zijn bijna 50 jaar jong, het volgende jaar. Als band, hè? Als band, ja. Don't you come around here anymore? I had to move, really had to move. That's why, if you please, I am on my bended knee. But don't you come around here anymore? Nog even sparen. Wieso? Dat ga ook zo'n lange baard hebben, jij. Ja, dan moet ze nog heel lang sparen, denk ik. Ja. Ik vragen, ik heb geen Static speciaal of kwam geneven? Nee, ik kom van Static speciaal. Ja. Een beetje groepies eigenlijk. Meer dan een groepie. Zo meer dan groepie. Ik heb heel lang een relatie gehad met Eind van de Uur. Nee. En geweldige muziek natuurlijk, hè. Nee, we hadden het gehuurd dat te spelen. Dus even gaan kijken. Dichtbij, hè. Is je wel een beetje laat, hè? Wat? Oh nee. Ja, weet. Oh, echt. We komen net aan. We zeggen we willen niet op de film. Dat gebeurt toch? Dat gebeurt toch? We weten gar niet wat er is. Wat speelt er eigenlijk. Je komt gewoon voor de We sfeer. komen voor de sfeer. En we dachten al, volgens mij is het niet voor onze generatie. Van. Ja, wie zien dat toch ook? Ja, jezus. Kom maar nee, wacht al. Luistert zo nog wel eens echt nieuwe dingetjes? Ja. Ik heb ook dagelijks de radio aan. En dus ik bedoel, ik stond echt wel open voor nieuwe dingen. Maar luister, als je vanuit zo'n muzikaal nest komt, dan ben je toch kritisch. Dan is niet alles goed wat we huren. Maar zo kritisch zien. Ja. We zijn ook kritisch op onszelf, ja, daar niet van. Ja. De Rolling Stones bestaan 50 jaar dit jaar. Het is een van de beroemdste bands ter wereld. Het Limburgs Museum draait morgen de documentaire The Rolling Stones Truth and Lies. Fans, tijdgenoten en critici komen aan het woord over de schandalen en de excessieve leefstijl die de bandleden erop nahielden. In Museum van Bommel van Dam wordt morgen een workshop origami gegeven. Bij origami wordt papiervouwen tot kunst verheven. Om 2 uur voor kinderen en vanaf 8 uur 's avonds voor volwassenen. Overmorgen leert kunstenares Anneke Jacobsje ontdekken hoe je met behulp van planten muziek kunt maken.
Door het uitpersen van zonnebloempitten wordt brandstof verzameld voor een kleine motor die een platenspeler laat draaien. Iedereen kan gratis meedoen. De workshop duurt ongeveer 25 minuten, doorlopend van 4 tot 8 uur op het plein voor het Limburgs Museum. Beeldenkunstenaar Pauline Olteten maakt voor het project Mapping the Landscape een portret van de Euregio. In foto's en films zoomt ze in op het menselijk gedrag in de openbare ruimte. Tijdens een rondleiding komende zondag vertelt ze over haar observaties in Venlo en vergelijkt ze deze met haar bevindingen in andere delen van de wereld. Opgeven voor de rondleiding kan bij het Museum van Bommel-Vandam. We zijn weer bij het einde gekomen van deze Museumplein. Volgende week zijn we er weer. Nog 1 keer, want het is de laatste uitzending voor de zomer. Bedankt voor het kijken. Dankjewel.